In Nederland is er een hele hoge woningnood. Je ziet dat niet alleen bij studenten, die moeten nog heel lang thuis blijven wonen. Wat natuurlijk heel erg vervelend is. Starters, een stelletje wat net bij elkaar is, een huis probeert te vinden, maar wat niet lukt. Economisch, dak- en thuislozen, maar ook vluchtelingen. Een groot probleem dus, maar gelukkig zijn er ook in Nederland helden die zich bezighouden hiermee en ook met hele goede oplossingen komen. En een van die oplossingen ga ik hier zien in Utrecht. De uitdaging in Nederland is de grote woningnood. Niet alleen in Nederland, maar eigenlijk door heel Europa. Wij hebben daar 3 typen oplossingen voor. Het eerste is eigenlijk nieuwbouwprojecten van studenten en appartementen. Gestoffeerd en gemeubileerd, gecombineerd met gedeelde faciliteiten. Een andere oplossing zijn de transformatieprojecten van leegstaand vastgoed. Een project wat we straks gaan bezoeken, een kantoorpand in Amersfoort, wat we samen met de gemeente Amersfoort tot woonunits hebben ontwikkeld. In dit geval voor specifieke doelgroepen, waar we ook inzetten op community building en sociaal beheer. En de locatie waar we hier zijn de flexwoningen, modulaire units die we eigenlijk vrij snel kunnen plaatsen voor de duur van 10 tot 15 jaar. En in dit geval hebben we 400 prachtige studentenwoningen ontwikkeld. In dit complex hebben ze 400 woningen gebouwd, maar wat natuurlijk ontzettend belangrijk is en wat ze ook heel goed doen, is dat er ook gemeenschappelijke ruimtes worden gecreëerd. Want daar kun je elkaar als bewoners ook ontmoeten en de verbinding maken. Op deze plek is Harm, onze held, de huismeester. Maar hij is niet alleen huismeester, hij is eigenlijk de vader van iedereen. Kent ook iedereen bij naam en ik ga hem zoeken. Hey Harm. Hey, je bent druk bezig al? Ja. Want dit is de bibliotheek. Ja, en nog 2 extra studieplekken waar ze dan kunnen studeren. Ja, jullie noemen dat community living. Ja. Onwijs belangrijk volgens mij om die plekken te creëren. Ja, zeker. Want we hebben veel internationale studenten en dan kunnen ze hier of op andere verdiepingen elkaar ontmoeten. Nou, Kevin, dit is de bioscoop en WK-wedstrijden worden hier gekeken. Oscar-uitreikingen, maar ook mensen volgen hier ook vaak colleges. Ik denk dat het heel belangrijk is, deze ruimte. Deze ruimte is heel belangrijk. Ja. Ja. Want ik begreep, het zijn natuurlijk gestapelde mobiele units, zou je het kunnen zeggen. Zo is het opgebouwd. Ze hebben op zich prima leefomgeving, want ze hebben eigen keuken, eigen badkamer. Ja. Relatief klein, maar in het hele gebouw kunnen ze overal terecht. Ja. En dat is het grote voordeel. Ja, zeker. Ja, eigenlijk zouden we hier dus nu een liedje kunnen zingen, Harm. Eigenlijk wel. Durf je het aan of niet? Andere keer. Maar wel heel erg leuk, want dit is gewoon een karaokebar eigenlijk. Ja. Ja, onwijs tof. Ja. We zitten hier op het Utrecht Science Park. De campus, er gebeurt hier eigenlijk van alles. Maar dit gebouw is heel snel neergezet. Ja, dat was een uitdrukkelijke wens van de universiteit en de gemeente om te faciliteren voor de acute woningnood. Ja. En er wonen hier mensen die werken bij de universiteit of bij het ziekenhuis, maar ook studenten. Hey. Hello. Hey, hello. Hey. Can we come in? Please, come Hi. inside. Hey, Kevin, nice to meet I'm you. Maria. Nice to meet you too. Nice to meet you. Hi Maria. Hello, Harm. This is your Welcome room, in. Maria. Yes. And I heard it was fully furnished. True. So- Everything was in here. You came in, laptop, and you can start. Exactly. Yeah. And how was your time here? It's amazing, I have to say. I really like it here. I mean, the place is really hot. You like it because it's really convenient, everything. You found everything here. You just come with your own stuff. You don't have to do much. And we also have our guy here, Harm. Yeah. So whatever. How is Harm? He's very polite, very kind. He's our man here. You know Oh. that anytime, everything that you might need, you know that you have Harm here. So Can you call him a hero? yeah, I would call him a hero. I could say like he's the father of all the tenants here. You know, whenever something happens to you, you just call him. You just go downstairs. You know that he's gonna take care of you. Yeah. Nou, wat wel heel bijzonder is dat een jaar geleden was dit dus nog een kantoorpand en nu zijn er betaalbare woningen gemaakt. Ik ben toen even benieuwd hoe hier gewoond wordt en ik ga op zoek naar Steven. De gemeente heeft meegewerkt aan dit project omdat we hier heel snel woonruimte konden realiseren voor verschillende woningzoekenden in de stad. Het is verder vormgegeven als een gemengd wonenproject.
En dat is een project waarbij dan verschillende groepen mensen samenwonen en een woongemeenschap vormen. Als gemeente stimuleren we dat ook door de inzet van een community builder. En die organiseert samen met bewoners verschillende activiteiten. Steven? Hallo. Hey, mag ik even storen? Ja Hoi. hoor, hi. Dit is jouw plekje. Dit is mijn plekje, Ja. inderdaad. Ja. En dit is een kantoorpand, dat zie je ook nog wel een beetje zo links en rechts. Ja, klopt. Bijvoorbeeld die lampen, dit zijn allemaal uit het vroegere kantoorpand gehaald. En die zijn in alle kamers eigenlijk weer een soort herbruik gedaan. Hey, Steven, jij hebt zelf ook een heel bijzonder verhaal. Jij hebt op straat geleefd. Ja, Mag ik vragen hoe dat kwam? ja, economisch dakloos. Dus ik verloor mijn baan. En nou ben ik niet een van de jongsten meer, dus ook moeilijk weer om een baan te krijgen. En de verhuurder gaf aan eigenlijk, ja, je moet binnen een maand moest je de woning uit. Maar in Amersfoort kan je geen woning vinden. Ik had een hond en je kan niet zomaar naar de dag- en nachtopvang met een dier. Dus 3 weken in een auto geleefd. Jeetje. Ja. Pittig, maar jij bent nu hier niet alleen bewoner, maar ook nog huismeester. Ja, klopt. Dus jij bent gewoon helemaal weer gereïntegreerd. Vind ik heel knap trouwens. Ja. En je bent 71 nu? Ja, ik word 71, ja. Wauw, nou mooi. Dit is een mooi voorbeeld. Ik ben even heel benieuwd. Je woont mooi, maar zullen we even dankjewel. kijken? Ja, zeker. En Steven, jullie koken dus samen. Ja. Wat doen jullie in deze ruimte? Hier organiseren we onze activiteiten en dan moet je denken aan kerst, oud en nieuw, suikerfeest, bingo. Straks buiten natuurlijk de barbecue. Ja. Maar dan komen al die culturen bij elkaar. Maar voor jou ook wel weer een mooie taak als huismeester. Heb je die een beetje opgeëist, die taak? Of, Nee, dat is eigenlijk zo gekomen omdat de vorige huismeester eigenlijk afwezig is. En ik had ervaring in dit soort werk in het verleden. Dus zodoende ging ik taken overnemen en nu is het vast geworden. Ja, en nou is zo'n kantoorpand gewoon nog weer van nut en dat Ja. wordt gebruikt. Wat, Zeker. is voor jou, wat geeft jou de meeste voldoening? De meeste voldoening is dat ik zie dat de mensen hier een plekje gevonden hebben. En dat ze een huis hebben eigenlijk, een thuis hebben. En dat ze elke avond na het werken of wat dan ook weer terug naar hun kamer hebben. En privé een stuk privacy hebben. Ja, en ook het leuke hier kunnen hebben. En leuk hier, want je ziet ze vaak tafeltennissen of darten. Nou, die had ik ook al gezien. En ik daag je even uit, Steven. Hartstikke goed, gaan we doen. Nu we er toch zijn. Hoppakee! Hey Patricia, het kan dus wel. Als je maar wil. Het kan wel, Kevin, maar zo simpel is het natuurlijk ook weer niet. Je moet natuurlijk de juiste partijen met elkaar om de tafel krijgen. Zorgen dat de vergunningtrajecten ingekort worden. En zorgen dat je mensen met lef aan tafel krijgt, want dan kan veel meer dan nu in ieder geval in Nederland het geval is. Precies. Je moet even je best doen, maar als je dan uiteindelijk de krachten bundelt, dan is het mogelijk. Absoluut. Je ziet het.